We kennen waarom zien op een Simmers Pinksterweekend. En wat is het verschil dan groot zoals je. Dan kan de jas weer aan en dan is het koeler. Maar de zinnen zullen er al meer en meer bij komen. Wel, het waar. Joen en vannacht. Bewolking, maar ik opklarings. Temperaturen 8 tot 10 graden. En staat nodig het bloed het gewoon droog. De wind uit noordelijke richting waaien, die is zwak of matig. Morgen bewolking. Ik denk dat de zinnen het dreig krijgt. Misschien dat hij er hier en daar even terug in komt, maar ik had net onjoen op de waakaarten. En de temperaturen 16, 17 graden. Ja, het is wennen om dat koelere waartype. En de windmolen uit het westen, noordwesten waai en die is zwak of matig. Dan zetten we terug naar de dagen die volgen. Allereerst het tonsje. Dat wordt nog een dag met een temperatuur om bij de 16 graden heen. Tonsje wordt een dag met waarschijnlijk droog waar, maar dat is al hier op het nipperke. Ik denk de zinnen er wel even bij. En tonsje via dus in de joentijd in de nacht alweer buien en buikjes. En die buien en buikjes komen we ik zien op vrede, maar een koud waartype voor de tijd van het hier. 14 graden op de 1 juni. En de 2 juni docht het nog leger, maar zijn 13 graden en ik dan een paar buien en buikjes. Het zal duidelijk wezen, de bewolking had de oerhoorn, maar op vrijdag komt de zinnen ik nog wel even te vastkiem. Ja, en hoe dat verder uitpakt, ik denk dat het snel net oors is. We zullen even wachten op het weeromkomen van de simmer. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.